een 15-tal linie. We zijn hier beneden als linieleden van de mensen die gevangen zitten in de Israëlische gevangenissen, simpelweg omdat ze Palestijnen willen bezoeken. Er zijn er ongeveer 50 die opgesloten zitten en het bezoek van de Duitse consul in Tel Aviv zou plaatsgevonden hebben vandaag, zou enkele gevangenen hebben bezocht. En daaruit informatie hebben die wij als familieleden nu ook eigenlijk krijgen. We hebben namelijk geen enkel nieuws van opgezien. We hebben het niet kunnen bereiken. We weten niet wat er natuurlijk gebeurt. En we eisen hier van het ministerie van Buitenlandse Zaken dat wij ontvangen worden. En dat het nieuws wat er is over onze mensen, dat wij dat te horen zullen krijgen. Dat we geïnformeerd worden over de situatie van de gevangenen. En natuurlijk eisen we ook dat ze zo gauw mogelijk worden vrijgelaten en daarvoor verwachten wij ook de nodige steun van het ministerie van Buitenlandse Zaken en de functionarissen. We zullen hier niet weggaan totdat ons verzoek om ontvangen te worden en informatie te krijgen verhoord is.